Eigenlijk van een gewoon normaal werkend student zoals ik was, in een paar seconden in één keer een heel ander leven kunt krijgen. Dat je je hele leven op zijn kop gooit. Ex-gedetineerde Paul Spruit vertelde Waasje in Boetenpost zijn levensverhaal. Spruit had 2 keer 6 jaar vastzitten en had daarna zijn leven omsmieten. Nou jouwt hij meerdere keren in de weken voorlichtingen op squaal, maar ook in de vezenis. Spruit had nooit hoe het gaat in de Joodijstige wraad. Ik vind dat echt zo'n zorgelijke wending. En als ik daar wat aan kan bijdragen, dat de jeugd zeg maar denkt van oh, ik zal mijn mes maar niet meenemen. Want stel je voor, denk even terug aan het verhaal van Paul wat hij verteld heeft. Dat het mes juist problemen zorgt, in plaats van dat je daardoor veilig voelt. Ja, dan hoop ik dat ze 2 keer nadenken, misschien wel 3 keer. De ex-crimineel vertelde zijn verhaal over een moord die hij pleegd had. Wat vonden de leerlingen van het Lauwers College dan nog van? Het was erg interessant. Ja, gewoon heel speciaal en bijzonder. Hoe iemand dan ook zo kan veranderen. En nu voorlichting geeft op scholen. Ik vond het echt heel bijzonder. Dat doe ik net wat ik hier verwacht. Want toen kom je natuurlijk binnen, maar van ik had een idee, deze man had een moord gepleegd. Maar als zijn verhaal juist, het zet me helemaal aan het denken. Je kon het natuurlijk voorkomen, maar het gebeurde. Je kon er net voor ontwaan, maar het is wel, je kon het voorkomen. Het hier net zo te gaan, dat is duidelijk. De leerlingen krijgen dit part van het squalier les over de rechtsstaat en het rechtssysteem in Nederland. Docent Dineke Wagenaar vindt de gastles dan ook een goede toevoeging. Wat meer kennis over hoe het zo schiet en hoe zo'n rechter tot een veroordeling komt. Maar ook een stukje meer idee hoe dit is ook de maatschappij. Hè? Zulke mensen leven er ook in Nederland en maakt ze zulke dingen mee. Wat soms heel vier van je bedshow is. Dan is het makkelijk om voor in je oordeel te zitten. Hè? Want je kent net in je die site die je had. Dus ik hoop vooral dat ze dat meenemen. Dat ook meesken binnen en dat je daar dus ook eens een keer op een andere manier naar sjoggen. Wat heeft u na afloop van die aantal zaken getriggerd om te zeggen van dit nooit meer en ik ga voorlichtingen geven? Ik denk dat je dan toch moet refereren aan het boek van Peter R. de Vries. 1 moord kost meer levens. Dat is het ene en laatste boek wat hij geschreven heeft. En dat is het boek over mijn leven. En ik heb het boek echt gebruikt om te zeggen van nou, tot hier en niet verder.